Want dit hebben we pas een soort van... Nou ja, we zien een vals. Dus dan kan ik het begrip aha-erlevenis gerust gebruiken. Dit hebben we pas geleden ook meegemaakt. In Gebroek. Met, even kijken. Tom Vogelaar. Dit was mijn kleinkind of papo genoemd wordt. Die had een pop. Ja, zwart dezelfde als thee. Maar dan in een speelhuisje in een hof. Maar hier staat hij gewoon binnen in het huis. En op de vuurkant is eigenlijk wel, ja, hij zou ze toch zeggen van, hij woont een kleurrijk persoon of personen. Het zou leuk zijn als er een stoels is. Kijk hé. Hier weer veel mosselen gegeten volgens mij. Frans en Bertie. Vroege Oostan. Er is immers stoes. Er is immers stoes. Goeiedag. Goeiedag. We hebben voor hier. Ah, ik zie je dan. Frans? Ja. Ja, dat is dat zie je toch natuurlijk. Hè. Hallo. Hallo. Bas van der Zwaan, L1 programma Ja, onderweg. ik zie je dan, ja. Ja, Frans. Waarom denk je dat we bij je ook aangebeld hebben? Ja, ik heb gezien, hè, wat ik aantrok natuurlijk. Hè. Ja, maar hier niet aan de voorkant. Niet aan de wereld. Nee. Dat zou ik niet alle kunnen zeggen. Ja, daar staat immers naar boete te kijken. Boven. Oh, boven, ja, daar staat al lang door. Maar die had wel altijd hetzelfde gezicht. Maar... En dat blijft ook altijd toestand zo wie het nu staat. Dus dat beweegt zich niet. Die eet ook niet veel. Dat eet gar niks. Die kijkt geen televisie. Nee, dat deed gar niets. Dat is de braafste hè, in Hoes, denk ik. Dat hè? is de baas in Hoes, ja. Dat kent ze zo nemen. Wij hebben dat bedacht, Frans. Ja, we hadden dat bedacht. Zou ik zelf niet meer weten. Maar ik ga ervan uit dat het mijn vrouw was. U weet het niet zeker, maar... Bertie. Ja, Bertie. Ja. En Bertie is er ook? Nee, dat is helaas niet hier. Nee. Oh, die is boodschappen doen. Boodschappen doen van alles en nog. Dus, Maar is Bertie dan, is dat zo'n creatief type? Bertie is toch wel creatief, ja. Dat kan ik wel zeggen. Op een goede manier dan, moet ik zo zeggen. Hè? Ja, zijn er ook verkeerde manieren waarop ze creatief kan zien dan? Ja, ik weet het niet duidelijk te zeggen. Bij moet kan een woord min is ook een plus. Maar, juist. min is plus. Hey, maar hoe komt ze erop om bijvoorbeeld die schelpen van die mosselen en zo, om door om die in die bek te douwen? Is dat ook iets van... Dat is gewoon van ideeën van Bertie zijn dat allemaal. In principe gaan ze zeggen, het is 99,19% van Bertie en 1 misschien van mij. Wat is van dit, Frans? Ja, wat is die inbreng geweest? Ja, ik moet toch af en toe kijken dat er gaan geen lopende brief. Opdat de mensen de nek niet breken als ze je aanbellen. Zo ongeveer kan ze nemen, ja. Ziet je echt van vols? Echte wuilder, ja. Geboren en getogen dus. Alle twee, hè. Alle twee? Alle twee, ja. Want het is, vols, het is een, moet ik het zeggen, het is een multicultureel gebeuren hier. Ja, ja. Maar de echt geboren en getogen vols, allebei. Allebei, ja. En, even kijken, Jacobi. Ja. Kern. Ja. Die heb je elkaar leren kennen? Ja, die kunt ze toevallig tegen. Die heb ik getroffen in Gemmenig, in België. Daar heb ik die getroffen. En wat was er toen te doen? Er was niks te doen. Dat was zo kort voor Allerheiligen. En dan ging ik altijd een bloemje brengen door op de kerkhof, want daar logen bekenden. Van de mammenkant dan. Ah. Want die kunnen van Gemmenig, die komen van Gemmenig dus. En zodoende ben ik met in de oom nog altijd mee en die ging altijd in je drinken. Ja, daar ben ik mee gegaan. En toen
Guurheid. En doe, Is ze dat? ja. Had op bezoek. Ja, kom maar langs, Bertie. Bertie, kom er eens bij. Hallo. Ik zie je wel. Zo, hi. Hey Bertie, Bas. Ja, Bas. Ja, ik huur net van Frans. En Frans was net eigenlijk aan het vertellen wie jij elkaar hebben leren kennen. Oh. Wat is nog gehoord was? Ja, we Belgisch waar. Nou ja, ik moet zeggen, als ze in Vols woont, dan is ze nog aan de schouw over de peul, hè? Ja, dat is het waar. Ik kom nu graag van de Peulen. Ik kom nu van Tuutjavond, van middag kun je naar België. Daar kun je er vlam holen, daar kun je zich niet zo holen. Ja, dat wordt zeker. Nou bestaat er een Engels begrip dat het the best of both worlds. Maar eigenlijk protsen over 3 werelden, hè? Ja, België, ja. Duitsland en Nederland. Ja. Maar is dat, ja, de gast een geheim, ik weet niet of het geheim is, de gast een speciaal adresje voor de schnitzels? Nee, eigenlijk niet. Schnitzels zo groot als deurmatten. Nou, maar eigenlijk zijn ze overal, joh. Dat is me zo gezegd, hoor. Aan de grens. En, nee, dat is overal hetzelfde. Het is maar ook overal Maar hetzelfde. zij huurde ik tegen nou zeggen, Bertie, dat zich de vlaai ging halen in Bels? Ja, Ja. Lekker. Is dat niet vloeken in de Limburgse kerk? Ja, maar Is niet dat zo. is? Nee, dat is de waarheid. Hè. We zeggen gewoon de waarheid. Ja. Echt hoor, Frans. Dat is Maar gewoon. Belgische, vooral reisevlaaien. Reisevlaai, Kan niet tippen en abrikozen, ja, alles. Echt hoor. Ja. Dat is Ze een kunnen bij beetje... vonken nog de lekkerste vla maken met violen en België, dat smaakt het lekker. Ja, wordt allemaal weg. Ja, wie immer hè. Ja. En toen reden we hier door het streutje. Ik had het zelf nog niet eens gezien. Maar toen maakte een van de collega's mij attent op, er kijk eens naar boete. Dan kijk eens naar boven. Ja, bij jou boven op elkaar. Oh, door, ja. Dat was een wegwerkpop. Dat had ik iemand weggegooid. En ik denk, die kan ze nog gebruiken. Die toch gewoon aangekleed neergestaat. Ja, ik ben echt zo'n oude rommelverzamelaar. Ja, nou, En- ja. Maar er zijn maar weinig lui die op dat idee kwamen. Toevallig hebben we er gisteren een in de uitzending gehad, uit Gebroek. Ja. En daar had je ook zo'n pop, zo Ja. wat dezelfde. En daar had je in Ja. een speelhuisje in de tuin stond. Ja. En toen dachten we, dat is toch wel heel apart. Kijk, ik vind immer hoe nu zit maken. Het werd zoveel voetje woppen van de die wordt ze nog iets wat te maken. Dan komen ze in het tuintje kijken. Wil er in het tuintje kijken? Ik toch verzameld daar. Maar achter, Door lukt de het? garage. Ja, ik Door de garage? Ja. Moeten we even omlopen, oké? Ja. Oh, er is nog meer. Nou, kom. Waar we dus nou lopen, dat is dus 1% van de inbreng. Dat is de inbreng van Frans, waardoor dus, waardoor ze hier dus de nek niet breekt. Ook belangrijk werk natuurlijk. Maar ook, wat zien we nou? Zien het keien op die flessen? Die zien we al vandaag rond. Keugel. Keugel! Dan gaan we hier, kijk. Sesam opent zich. Hopsakee. Multiculti hier. Multiculti. Werd het geschilderd? Nee, ik gooi de enge voeten in de sloot. En dan wordt ook een kale wand. En dan zeggen we weer, wat is er met? Ja, dan werp ik weg. Maar goed, jazeker. Nee, ze me gewoon nog komen ophangen. Leuk hè? Ja, een mooie schilderij. Is ook de wand nog een beetje. Ja, precies. Nee, ik vind het leuk voor een leuk het voetwapen, dan kan ze het mee doen. Ja, dat is... Ik vind dat zo'n leuk woord. Hij zit nou een landbakje gebroek. Ja. Voetwerpen. Ja, voetwapen. Ja. Ja. Dan maak ik wel alles voet. Waar? Ja, wij zeggen gewoon in het noorden, zeggen we weggooien. Maar ik vind Weggooien. voetwerpen vind ik echt... Klinkt als een van... Zo maar een Olympische sport kunnen zien. Ja. En- Kom even kijken terug, want Ja. anders blijft dat Wat toch. Ja, we moeten een tuintje in, hè? Ja. Ja, wel gewoon op voet geworpen. En dat doet je slooien. Ik week ieder jaar. In een oud aquarium. Ja, en dan moet er geloof niet wie het geeft. En de buurman tegenover worp dat venster voet. En het paste precies erop. Ah, ben je? Ja. En nog een aquarium. Ik geloof ik heb 3 aquariums ze hebben voet. En wat heeft ze door in Ja, stond? op het moment is het onkruid. Oh, dat is onkruid. Maar nu in het vroeger werd het allemaal nieuw beplant. Maar ik geloof gaan het wie dat iedere keer. Ik kan nu drie keer een jaar kan ik uitzien. Ja, dat is hier in de broeikast hè, met dat glas. En zo klinkt maar, dan zie je dan zo'n kop staan.
Dat kunnen niet veel lui zeggen van. Ik kweek de slaai in een aquarium. Ja, ja. En dan heb ik het gewoon op 2 stoeltjes gezet, 2 biezen. Die oesters zijn goed geworpen. Dat paste erop, heb ik dat gemeten. Dat paste er precies op. Geweldig. Ja. Ja, nee, dat is... een andere vindt dat wel gedrukt, maar ik vind dat leuk. Kerstboom. En, ja, dat heb ik gebroken voor... Oh, zo klein gekocht. Ja, en willen we goed gebroken, maar het kerstboom dan. Maar dan sta je te bidden. Nee, dan laat ik een boete. Om het afdak, dan weet je niks na het. Toen ik hem gewoon boete versieren, dan blijft de boete staan. Je kan je zo naar boete kijken. Van binnen kan je zo naar boete kijken naar de boom daar. Hé, maar het is al lente bij ook in de tuin, hè? Heel erg. Krokusjes. Ja, alles. En druiven. We hebben heel veel druiven jedes jaar. Ieder En wat doet je met de droeven? Gewoon opeten? Ja, gewoon. Bij de tuinderij in Lemiers heb ik die gekocht. Ik heb me wel gezegd, ik heb zo'n betere soorten. Zeg ik, hey, wat hier en die ze er ook zelf voor kent eten. Dat zijn zo'n klein trosjes. En die zijn echt heel erg lekker zoet. Ja, verdedigt dat niet de ganse familie. Hè. Ik heb ook gewoon visjes. Dat is ook een regen geld. Dat is ook een voornaam voor Ja, maar het aquarium was al bezet, hè, Frans? Wat zeg je? Het aquarium was al bezet. Ja. Dan moesten we wat anders met de grondvissen. Ja, ik vind dat heel leuk. Het is echt wel, de lui werpen echt heel veel voet. En ik vind dat zo jammer. En wij vinden dat ook leuk. Ja. Want de reis heel langs en het brengt leven in de straat. Ja. De grote hobby van mij is fossielen zoeken. Hè. Fossielen. Ik mocht dadelijk eens kijken bij binnen. Fossielen zoeken. Ja, je zult je zoveel fossielen hier in de buurt. Hè. Moeten we weten hoe ze te vangen zijn. En laat ik dadelijk eens een paar heel schöne dingen zien wat ik heb gevangen. Ik was bij in het museum geweest, in het Dingensmuseum, weet je het nog, hele. Ik kom er niet meer op de naam, dat is er niet meer. Ik heb het gevangen en dan kom ik en dan zegt de man, oh, zit een mevrouw later wel een zeldzaamje. Wil ons dat niet verkopen? Die zeg ik, wat voor u zeldzaam is voor mij ook zeldzaam. Dus maar dat kan ik niet wel eens even laten zien.